Er worden steeds meer drugs onderschept in Zeeland. En de pakkans is hier ook groter dan in andere delen van het land. Iedere kilo die van de markt af wordt gehaald, daar gaan we voor. En dat is ook precies wat wij dagelijks doen. En verder in deze Zeeland nu. Jongeren steunen hun klasgenoten. En lichtvuurwerk blijkt behoorlijk gevaarlijk. Goedenavond. Jaarlijks worden er duizenden kilo's cocaïne onderschept in en naar de haven van Vlissingen. Ja, een topje van de ijsberg werd lang gedacht. Er wordt al gezegd, waarschijnlijk wordt er nog veel meer drugs helemaal niet ontdekt. Maar uit onderzoek blijkt nu dat de pakkans veel groter is dan gedacht. In een rapport wordt gesproken over een onderschepping van meer dan 50%. 2 jaar geleden onderschepte de douane nog 7000 kilo cocaïne in en naar de haven van Vlissingen. Dit jaar staat de teller inmiddels op 11.500 kilo. Totale waarde 860 miljoen euro. Tot voor kort wist de douane eigenlijk niet hoe groot het percentage is aan drugs wat hier nou wordt onderschept in de haven van Vlissingen. Een rapport toont nu aan dat meer dan de helft van de cocaïne wordt onderschept. We weten behoorlijk goed hoeveel cocaïne er wordt verbruikt in Europa. Deels op basis van enquêtes of op basis van onderzoek, maar deels ook op basis van rioolmetingen. Dat geeft een behoorlijk goed inzicht in wat er gebruikt wordt. En als je weet wat er gebruikt wordt en je weet langs welke havens het wordt ingevoerd, dan kun je ook behoorlijk goed afschatten wat er dus doorheen gaat. En als je dat dan weer vergelijkt met wat er wordt afgevangen, dan komen er heel andere percentages dan men veel in beeld had. Als ik mensen nou vroeg en dat ik ook zelf een beeld had, dan dacht ik van nou 10-15% wordt misschien afgevangen en de rest is allemaal niet, gaat allemaal door. Maar als je dus deze som maakt, dan kom je uit op, er wordt ongeveer de helft afgevangen. Ook de douane kreeg het rapport onder ogen. We zijn trots dat iemand anders dat wetenschappelijk heeft onderzocht en dit laat zien. Wij gaan altijd voor de volle 100%. Dus iedere kilo die van de markt af wordt gehaald, daar gaan we voor. En dat is ook precies wat wij dagelijks doen. De straatprijs per gram cocaïne verandert ondertussen niet. Daarom werd tot nu toe aangenomen dat wat er onderschept wordt aan cocaïne slechts een klein deel is van wat er in totaal wordt gesmokkeld. Er zijn veel verschillende partijen die bezig zijn met cocaïnehandel. En dat betekent als de ene organisatie veel last heeft van de onderscheppingen, dan moeten ze nog steeds op die markt, dus de groothandelsmarkt is het allemaal, concurreren met anderen. Dat betekent niet dat je zomaar die prijs omhoog kunt doen. Bijna 11.500 kilo werd er tot nu toe onderschept in en naar de haven van Vlissingen. En dat is goed nieuws, volgens Ter Haar. Je mag eigenlijk verwachten dat een behoorlijk hoog percentage is van wat er via Vlissingen geprobeerd is door te voeren. Dat betekent dat eigenlijk zodra dat signaal duidelijk komt van ja, de Vlissingen hoeven we niet te proberen, want daar gaat ook alles fout. Dan moeten we meer op zoek naar weer een andere haven. En in januari komt de douane met exacte cijfers van de vangsten in Zeeland. En dat Zeeland te maken heeft met drugscriminaliteit, dat weten we dus inmiddels. Maar er speelt nog veel meer wat niet altijd direct zichtbaar is. Zo is ook in de Zeeuwse vastgoedsector sprake van ondermijnende criminaliteit. Reden voor samenwerkende veiligheidsdiensten om in 2024 die sector extra onder de loep te nemen. Denk hier bijvoorbeeld aan een notaris die hele dubieuze transacties maakt, zeg maar. Hè. Dus in een geval dat hij eerst een woning verkoopt voor €100.000, dan voor €200.000 3 dagen later en weer 4 dagen later voor €800.000. En op die manier zijn geld proberen wit te wassen. Dat noemen we een ABC-constructie. Dus juist hier in Zeeland, waar het allemaal zo vredig en lief lijkt, is het juist ook echt schrikbarwekkend hoog, het ondermijningspercentage. Het boek Zeeuwse Zeeweringen is vandaag gepresenteerd. Daarin alle werkzaamheden aan Zeeuwse dijken na de Tweede Wereldoorlog. Dit keer belicht vanuit de aannemers en werknemers. Het is zeker geen roman die je van A tot Z gaat lezen, maar echt een naslagwerk. Wat voor materialen werden er gebruikt, welk materieel werd er allemaal aangevoerd. De mensen natuurlijk, wie deden dat werk en wat is daar allemaal in veranderd. Daar gaat het over.
Volgens Dekker is het naslagwerk zeker geen taaie kost, ondanks dat het 480 pagina's telt. We hebben het heel rijk geïllustreerd. Dus veel fotomateriaal, zodat je ook niet alleen leest wat er gebeurt, maar je kunt het ook echt zien. Je ziet daar de mensen tot hun knieën in het water staan. Nou, dat kun je opschrijven, maar als je dat op een foto ziet en je ziet die mensen daar staan, nou, dan komt het echt binnen. Zeeuws-Vlamingen die in het weekend en 's avonds met spoed naar de tandarts moeten, kunnen toch in Zeeuws-Vlaanderen blijven. Het plan om die zorg 's avonds en in het weekend te concentreren in Oost-Soeburg stuitte op veel kritiek. Maar tandartsen in Zeeuws-Vlaanderen hebben nu besloten toch samen spoeddiensten te blijven draaien. Omdat ze 3 kwartier rijden bij spoedgevallen toch te lang vinden. Het is Paarse Vrijdag, de dag waarop veel scholieren in paarse kleding naar school gaan om steun te betuigen aan medeleerlingen die lesbisch, homo, bi of transgender zijn. Op Scalda was er een feestelijke fotoshoot waarbij leerlingen ook met elkaar in gesprek konden over het onderwerp. Een initiatief van schoolgenoten Anne en Esmee. Omdat er nog een hele hoop onbegrip en onwetendheid is over de LHBTI-gemeenschap. Zowel binnenschool als buitenschool, maar zeker onder jongeren. En we merken het zelf heel veel, dat er niet goed gereageerd wordt. En dat het gewoon echt nodig is om er aandacht voor te vragen. Want een school is pas voor iedereen veilig als je eruit de kast kunt komen en kan zijn wie je wilt zijn. Je hoeft niet per se begrepen te worden en het hoeft niet per se zo te zijn dat iedereen het geweldig vindt. Maar als er gewoon een beetje respect kan zijn, zou dat fijn zijn. Hier op Scalda in Goes werd er niet veel paars gedragen, maar de actie werd wel gewaardeerd. Ja, ik vind het eigenlijk echt een hele goede actie, want ja, iedereen mag gewoon zichzelf zijn. En ook de Zeeuwse fracties van D66, PvdA GroenLinks, Partij voor de Dieren en SP... die besteden vandaag aandacht aan de LHBTI+-gemeenschappen in Zeeland. Op initiatief van COC Zeeland ondertekenden ze vandaag het regenboogakkoord. En zo verbinden de 4 partijen zich met de belofte om zich nog meer in te zetten voor de Zeeuwse LHBTI+-gemeenschap. Bestaat er veilig vuurwerk? Het antwoord is volgens de veiligheidsregio simpel: nee. Want ook het zogenoemde simpele F1-vuurwerk, dat door jongeren vanaf 12 jaar mag worden afgestoken, is niet veilig. Sterker nog, meer dan de helft van de brandwonden wordt veroorzaakt door dat kindervuurwerk. Je staat naar het vuurwerk te kijken en er staan kinderen bij met koud vuur, zoals ze zeggen. En je staat mooi naar boven te kijken naar het vuurwerk. En wat gebeurt er? Je buurman, jongen of meisje, zijn kleding staat in de brand. De veiligheidsregio Zeeland geeft deze weken voorlichting aan kinderen op de lagere school. Deze kinderen van 11 jaar en ouder zijn vaak al bezig met vuurwerk. Heb je wel eens vuurwerk afgestoken? Niet vaak. Dus wel een paar keer afgestoken? Ja, maar niet heel erg. En hoe oud ben jij? 11. Weet je nu dat het eigenlijk niet mag, hè? Ja. Dus ga je in het vervolg nog vuurwerk afsteken? Misschien. Wij geven voorlichting over het gebruik van vuurwerk voor de veiligheid van de kinderen. Als ik dit hier tegenhoud, zou die dan branden? Ja, hè? Wij proberen ze mee te geven wat veilig gebruik is. Dat je best een lont kunt gebruiken, dat je een bril op moet zetten, dat je veilige kleding aan moet doen. En ook een stukje bewustwording bij de kinderen te creëren hoe ze veilig vuurwerk kunnen gebruiken. Gebeurt er iets met vuurwerk, een ongelukje, of soms expres. En het valt in de muts, dan gaat de haar in de brand, de jas in de brand en de rug in de brand. Probeer de muts op te rollen. Wat hoopt u te bereiken met die voorlichting? Bewustwording bij kinderen en dat ze zeker veilig vuurwerk gebruiken. En zeker te voorkomen dat er letsel ontstaat bij kinderen. Want uit onderzoek blijkt ook wel, ik dacht dat 43% of zo van de kinderen onder de 15 jaar... dat door vuurwerk komt. Ook door F1-vuurwerk. Dus ook door het veilige vuurwerk, zogenoemd. Vorige maand werd bekend dat de inspectie bijna de helft van het kindervuurwerk afkeurde. Ja, natuurlijk is dat zorgwekkend. Dat betekent dat er vuurwerk op de markt komt wat niet veilig is. Kijk naar de gebruiksaanwijzing. Zorg dat je het bij een bedrijf koopt wat veilig vuurwerk verkoopt. Dus ja, zo probeert ook de inspectie en proberen we dat in het land het onveilige vuurwerk van de markt te halen. Bestaat veilig vuurwerk? Er zijn allerlei regels waar vuurwerk aan moet voldoen. Maar het is vooral hoe gebruik je vuurwerk en hoe kun je het veilig gebruiken. Want je kunt wel veilig vuurwerk hebben, maar als het niet veilig gebruikt wordt, is het ook niet veilig. Dus het gaat vooral hoe ga je ermee om. Kindervuurwerk afsteken mag pas vanaf een bepaalde leeftijd. Als ze hier komen blijkt soms dat ze dat nog niet weten, dus dat ze het wel al doen.
Heb je wel eens vuurwerk afgestoken? Ja. Hoe oud ben jij? 11. Dus dat mag eigenlijk niet. Ja. Vanaf 12 jaar mag je eigenlijk pas F1 vuurwerk afsteken. En dan hebben we het over knalerwten, dan heb je het over ijsfonteinen, dat mag. Maar dat moet je wel altijd veilig doen. En dat proberen we ze hier vooral mee te brengen. En dan doen de collega's van de brandweer. De voorlichtingsdagen worden nog tot en met 14 december gegeven. De dag begon in Zeeland bewolkt en nevelig, zoals hier bij de Zeelandbrug. Maar in de loop van de dag kwamen er vanuit het westen opklaringen. En de temperatuur kwam daardoor uit tussen de 8 en de 10 graden. En ook dit weekend blijft het zacht, al vallen er ook de nodige regenbuien. En die zien we ook begin volgende week. En kijk voor meer nieuws op onze site en op onze app. Daar is te zien hoe iedereen kan stemmen voor de Omroep Zeeland Kersttop 30. En die zenden we zaterdag 23 december uit. En tot zover deze Zeeland Nu. Die is er ook in het weekend, maar dan altijd om 6 uur. En morgen is er dan ook meteen het weekoverzicht. Alvast een fijn weekend en graag tot morgen.